Wat krijg je? Ja, dat is het. Mami, dit is het. Vader Christmas, dat je bakken moet hier in. Tommy! Tommy, dat is jij goed. Doch je echt een scherp uit. En daar is voor, dat is Christmas. Connie! Connie, sta op. Oh, dat was het. Oh, maar die nog even. Oh my god! Don't be careful, Joe! Careful the bangkok. Nog iets voor jou, Tja! Zomaar, jij krijgt Maya! Melina, nooit meer van careful. Van uitvader. Ja, nog iets voor jou, Tja! Je gaat niet dat alles verspillen. Kijk, nee. Ja, joh, vandaag maar niet! Kijk, hier is Oh, ja, auto, ja! Ja, de radio krijgen. Wait, hou die andere in het dag voor u. Het is een kanaal. Die alle verschillende van die. Je dit eigenlijk is in ja. Je moet ook vast. Ja, staan het zoen. Hij is bang voor die vast. Bro, zet aan hier. Radio. Tommy? Breng je precies. Sorry. Sorry, laat ik het af hier. Sorry, daar zei dat sorry. Kom mij af. Als bij vast. Wat Freddy?
Kom maar, jullie twee af achter die drankbottel. Kom nou. Brandewijn met creamsoda alsjeblieft. Ja. Je ijs is daar achter je. Met wat? Met ijs, een creamsoda. Je ijs is daar achter je. Opa curry. Dank je, Christmas vader. Een mooi kindje gezeten, Jan. Video met je kindje. Wat maakt ook mooi papa? Elisa, hier van mama dat 2 uur op pad. Zet. Je weet dat het is. Elisa? Tommy? Welly? Ja, je vat je last. Jij. Yes! Dit zijn je laatste in. In haar baan. In haar in Hij staat het hier. Is dit het? Hier is Tommy in mijn vijf. Hij is te zwaar. Tommy! Hij is net zo zwaar. Waar ben je, Annes? Ik krijg vader om de manera los. Wat is die? Ik heb geweerd. Ik heb het overlopen. Ja, ik heb geweerd overlopen. Nu uit mijn nek gezien. Ik ben Je bent mooi vat hoor, hij van breed. Hij is zwaar hoor. Hij is zwaar, liefie. Makkelijk ook. Achter de
Dis sussie se pot. Brian sê, vat hierdie pot op vol. Dit is de reza van oei, Alexander. Dis sussie se, kyk hier. Jongen, is mijn vader voor mijn papa. Hierso, kom maar, baas. Kyk hoe mooi is hierdie. Sorry, kan je niet wat? Joh, Kan je wat nou? dit is het jongen. Dus dan kom jij, ik was echt zeker iemand te korrig was er vanaf keer voor zeker kom het kopje en zo. Wat is hij toen jou gekocht? Wat is hij goed? Ik heb vader Christus toegeschreven. Tommy, ik heb het je van kerstvader gevraagd. Wat heb je van kerstvader gevraagd? Ze heeft je precies gebruikt. Hier komt kerstvader weer. Wat je verwilling, wat je verwilling. Kerstvader had gereden. Wat die achtergrond had ik nou gehad. Pak eens die keer niet zo. In de spuitjes, in de Janis en die vluchten staan die beestjes. Ik weet nou niet je kniphalen. Je moet elke dag voorskiën en elke week hier. Waar zie je? Weet je wat nou niet tussen? Waar is die? Ik ben niet zeker dat je een dode tussen krijgen. Wat is er ook dan? Ik vind alles op allemaal laten. Dus ik kan het jou nog niet zo. Kerstvader, Dat is er ook. Als bij elkaar, dat is al een wat ik? Dad, lekker. Nou ik toch naar PMI natuurlijk. Ze zitten precies zo. Tessa? Iedereen heeft niet een naam, hij is naamloos. Dan moet je dat als even kerstvader hebben. Ze danken voor de presentjes. Lekker. Wat is hier? Ga gaan maar eerst van die kopie uit. Dan krijg ik wel gehad. Dus ik kon correct vandaag een keer die verraai zijn alles, dat weet ik. Nou is ik zeker. Kijk, tot! Wij gaan allemaal Wat zie je nog gekrijgt? Hoor jullie zusjes zijn ook nog niet aangezet. Hoera, maar die is een procenten. Ja, Kom ik niet. Je lijkt me sexy. Zullen ze? Nee, ik kan het in mijn zin op de slag. Ja, ik weet je daar ook goed gehoord. Sissie, wat zei Tom? Tom heeft zijn gezien al. Zie jij het nog niet opgenomen? Weet je toch niet zo te zien?
voor ons zijn. Zo daar heb ik het niet. Tel net al uit. Anders je zag om met elkaar. Gooi je een skinny aan. Lena, Letta. En dan zal ik daar uitpakken. Hoe zie je het? Domine, wanneer maak je die? Ik kom zo lang goed, man. Hier is zo bang voor je pa. Je maakt wel even niet over. Ja. Kom maar dan, dat ga je nooit toppen. Als je van in lekker. Jij hebt flits gekregen. Ja, ik ga nog mijn groep weg. Ik ga mijn gewoon in de doos halen. Ik moet steeds al die papieren hier. Wat kan ik geschenken maar daar uitzoeken? We zien al je op alles. De brandweer, hij gaat om rijden. Maar hier, help jongen, gaat het goed? Bedankt je. Wat zit hier? Zeg je moet ook naar zo'n moment net in die stad verplanten. Allee, goed het plaats ook wat beetjes en go. Op nog wat hier dan kwijt. Belief op jou moet er. Maar je had het mee. Ga maar ja, ons hier die box terug die papier. Correcto. Waarom was die box terug? Hier nou toch erg hier. Jullie zat die ik daar wat maak zeg. Maar raar is betreft. Ja, ik denk hij zijn nou ook wel. Weet waar ze chat. Hoor je? Rustig, pa! Pa, moet net voorzichtig wees. Ja, net mooi. Ik vind je afbreek. Koenie, wacht, kom eens. Kijk hier.
Hier is een perm mee met de angelen. Wie nog bij jou? Pas voor de boom. Dat is een kersttomaatjes en het is gewoon bij tomaatjes. Niet verstikt. Sorry, is dat water? Dus ja, dat is een Pussy aan met je vrouw. Wat jij niet onderste gebeurt in Kroatië? Oei, jongen. Hij gaat van de bloempot af. Het is speciaal, die telefoon zijn hier. Wat is dit voor? Jee, wat jullie doen dan? Nou, wij kiezen voor mij. Riku, dat van die. Riku. Kom zit gewoon je Jee. Maar dit is Waar een moet je nog vandaan? Dat is Dit gebaar. is een mooi bord hier. Hartstikke zitten. Laat die van Ah, die rosse warm, ja, die perk. Wat zit Riku? Wat zoek jij? Wat zoek jij? Nee, wat zoek jij? Nee. Kijk eens daar, omdat ons kan zo. Waar kom je vandaan? Ja, hij doet Wil je dat voor mij? Waar is mijn dopje? Dat is een prachtig. Tot een leraar altijd lang weer over ons. bij ijs, man. Bij Jullie potjes mooi zijn. Zet hem nou onder de kerstboom, hoor. Ja, onder de Ja, kerstboom. ik had hem nou niet gedaan. Wat zo'n bokkel? Dit was het lintje van Magatlinkie. Wat hem eraan zitten. Kom je daar net door die dunkse rol van keer. Nou soms ze voorzichtig. Ja, maar ik heb het zeker weet niet. Dat is een perm in. Nee. Hij heeft hem nou gehad. Kom maar daar voorzichtig aan. Hij heeft hem nou. Doe, daar is die Trisha zijn daar achter. Dat is samen gaan. Nico, waar heb jij jouw tootje gezet? Daar in de achter, man. Nico zit hier in zeker. Wie zit hier? Jannie. Niet zo gewassen man, dan kunnen ze een vertrekkerstory weer beginnen. Dan moet ik een baard, Kom maar begin spelen. dan moet ik een baard laten groeien. Vertrek, want die heeft nog hier aan de handen. Wat is die plek daar waar ook doen? Dat Je moet tegen kolonie doen, niet met asfalt doen. is een kolonie, Wat man. er je nou, mijn meisje? Die kolonie vanaf was een jezus aan als vertrek. Die werd zo dos ingebeurd. Dat is geprierd. Waar is jouw bootjes? Waar is jouw bootjes? Die trekker is net gesprek, komt net van Italië. Hier zijn die bootjes bij. Is het dood, zus? Maar ik zie nou, dat is druk op ijs is glad. Die dingetjes, die brief. Als ik de achterband dan kom ik er een ploeg. Is het niet uitgevallen, niet man? De dos is af, hè? Zie me nou niet hier. Plak Ik hem sta niet niet vast. al. Ik heb een rond niet. Ja, maar is nog, is net. Anders dan hij box aan kijk man. Die winkel. Nee, maar daar was niks in. Hier is ook goed naar van de kap, want ik zoek niet hij daarop nee. Kom naar van Calidon en wie er nog een e-blaren. Nee! Kijk eens. Opa, jij moet nooit kijken of het Ik niet kom uit hier naar op de die-trekkers of rollers, dan ga je zelf de mini-model. Het is zeker ook gelijk. Was ik niet, ik was zo opgeleid man. Dat is ook leuk hoor. Wat is dit, zus? Hier is een paar tekkies. Ik zal voor een... Van wie afkomt die? Is het tekst? Van die kan dat wel. Bye, dank je. Bye bye, dankie. Bye bye, dankie hoor. Klein papier.